Hallo iedereen en welkom bij weer een nieuwe video op ons YouTube kanaal. Vandaag ga ik voor jullie een Shein try-on haul doen. Dus ik heb weer nieuwe dingen besteld en ik ga jullie alles laten zien wat ik heb gekocht. Ons Maria hier kijkt ook mee. Het is allemaal braaf zijn daar aan de andere kant van het scherm. Want Maria judged daar. Dus ik ga het mij even comfortabel maken. Oh ja, zo. Als eerste wat ik heb is het kleedje wat ik aan heb. Dus een wikkelkleedje. Vanachter heeft het een rits. Super leuk stofje. Ik heb het al de hele dag aan. En het zit echt super goed. Dus ik ben er super blij mee. Zweet ook niet en zo. Want zoals jullie weten en waarschijnlijk zelf ook voelen, het is echt 35 graden buiten. Dat is veel te warm. Ik ben het warme weer echt wel een beetje beu. En ik weet ook echt heel vaak gewoon niet wat ik moet aandoen. Maar met dit kleedje kom ik de dag door. Het is een wikkelkleedje, zoals jullie zien. En ik vind het gewoon echt een heel mooie print met de palmblaadjes erop en zo. Echt zo heel zomers, tropisch. En ik ga nog naar Italië eind augustus. En ik denk dat ik dit ga meenemen, want ik vind het ook wel zo'n beetje Italiaans om zo in zo'n stadje te lopen. Ik zie hem al helemaal met het kleedje. Komt goed. Als tweede heb ik deze bikini. Grijze Brazilian. Het kaartje steekt eruit. Ik neem alle bikinis in medium, zoals jullie ondertussen al weten. En het past mij perfect. Ik heb van borsten een 75C of een 75D. Hangt er vanaf van welk merk het is. Maar bijvoorbeeld in Victoria's Secret heb ik 34D of 34DD. En bij de Hunkemuller heb ik 75D. Maar als ik bij de H&M een BH koop, dan neem ik 75C. Want ik vind dat die iets groter vallen. Dus dan kunnen jullie een beetje vergelijken. Van broeken of onderbroeken heb ik normaal een small. Maar deze mediums passen mij perfect. Dit is het bovenstukje. Ook zo grijs. Met een... ja, zo'n soort van ribbeltje. Ik weet niet of jullie het goed zien. Maar ik heb er ook zo eentje in het blauw. En die zit echt super zalig. Dus ik ben er heel blij mee. Dan heb ik deze paarse bikini. Kleur is dus uit mijn comfortzone. Want ik draag normaal niet echt paars. Maar ik vind het wel heel mooi. Het is zo wat satijnachtig. Er zit vulling in. En het ziet er zo uit, van achter zo, om toe te doen. En het broekje is ook heel mooi, vind ik. Ze zijn allemaal wel Brazilian, dat heb ik het liefst. En ze zijn zo wat high waist over de heup. Maar dat heb ik het liefste aan mijn bikinis. Want ik wil niet, als ik de hele tijd in de zon heb gezeten, dat ik een hele witte poep heb en de rest allemaal bruin is. Ik vind het leuker als ik maar een klein stukje wit heb en de rest ook mooi gebruind is. Dus ja. En ik snap als je met je familie gaat of zo, dat je dat misschien niet altijd graag doet. Ik op zich trek me daar niet veel van aan, want ik denk dat is mijn familie. Dus ik zou me daar ook niks van aan moeten trekken. Want die kennen mij en die weten hoe ik eruit zie. En mijn mama en mijn papa hebben mij vroeger ook naakt gezien en zo. Dus maakt niet uit. Maar ik ben er wel open in. Nou, ik snap dat je dat niet altijd wilt, maar Shein heeft ook volle broekjes. Dus als je met familie of zo op vakantie gaat of je bent nog wat jonger of zo, ik ben 27, dus ik vind ook wel dat dat kan om een string of een Brazilian te dragen. Maar anders kun je wel voor het vollere broekje kiezen. Dan als volgende heb ik een zwarte, echt een heel simpele bikini, maar zo mooi. Ik hou echt het meest van zwarte bikinis. Zwart is mijn favoriet voor een bikini, omdat het zo simpel en elegant is. En zwart is altijd goed. Ik heb gewoon graag zwart. Dit is het broekje. Deze weet ik nog niet als het gaat passen, want die ziet er wel echt hoog uit. Maar hier gaan jullie het zien als het mij past, ja of nee. Maar het heeft vooral een lang stuk naar beneden toe. Maar ik ben benieuwd. Dan heb ik nog een bikini. What a surprise. Ik heb vier bikinis gekozen. Een witte. Ziet er zo uit. Dit is dan wel weer een iets vollere broekje. Als je dit dan vergelijkt met
het zwarte broekje bijvoorbeeld. Dit is de achterkant van het zwarte broekje. Tijdens het witte. Deze is wel echt wat voller. Dus nog niet helemaal bedekkend, maar wel iets meer. Dus dit is wel misschien eerder zo voor meisjes die 18, 19 zijn. En die geen full-on Brazilian broekje willen dragen. En dan is dit het bikini topje. Kunt je in het midden binden. Het ziet er ook super tof uit. En wit vind ik ook wel altijd mooi. Dat is altijd heel mooi als je heel bruin bent, vind ik. Next up heb ik kimono's. Voor overaan te doen aan het strand. Ik weet niet, hier gaan jullie het niet goed zien. Maar het ziet er zo uit. Dus doorschijnend, kant. Super mooi. Ik vind het ook echt leuk afgewerkt. En de kantenpatronen zijn echt mooi. Sorry trouwens als jullie lawaai horen, maar mijn afwasmachine is aan het draaien. En dan heb ik ook nog deze kimono. Ziet er zo uit. Zo'n tie-dye printje. Ook heel mooi. Meer zo'n, ja, welke kleur is dat? Zelfs top. Topachtig met bruin en paars, maar heel donker paars. Deze heeft touwtjes om dicht te binden. En dan last but not least heb ik dit super mooie setje. Deze broek van zo'n soort linnen materiaal voelt heel luchtig. Ziet er ook heel luchtig uit. Het is ook weer ideaal voor dit weer, als je toch zo'n beetje iets netter zou moeten zijn. En dit is het topje, wat ik echt, I love this. Dit zou ik ook zo met een jeansshirtje dragen. Of ja, met een jeansshirtje, jeansrokje. Zou ik dit ook heel mooi vinden, of met een witte short. Ik zou dat niet per se altijd op de broek dragen. Dit ziet er zo uit. Hey, kan je mijn video verstoren? Ja. En wat ook leuk is, als er zo dingen zijn met knoopjes, krijg je er een extra bij. Dus mocht er één afvallen, Shein got you. Oké, dat was alles wat ik heb gekocht bij Shein. Er is nog één pakje onderweg van Shein. Dus dat zal denk ik in een van de volgende vlogs getoond worden. Als ik het aankrijg, ik heb het nog niet aangekregen. Ik denk dat ik daar ook nog twee bikinis heb besteld en al één trui denk ik. Maar ik dacht voor als we naar Italië gaan, als het 's avonds frisser is, dan kan ik iets overaan doen. Maar dat ga ik gewoon in een vlog laten zien, want dat zijn, ik denk, nog 3 of 4 stuks dat ik heb besteld. Dus daar ga ik geen hele video aan wijden. Maar hopelijk vonden jullie dit wel heel leuk. Mochten jullie nog vragen hebben over Shein, laat het mij weten in de comments. Ik heb trouwens ook een kortingscode voor jullie allemaal. Dat vroegen jullie mij heel vaak. En sinds mijn vorig pakketje heb ik van hun een kortingscode kunnen loskrijgen. En dat is de code die hier staat. En daarmee krijgen jullie 20% korting op uw hele aankoop bij Shein. Dus veel shopplezier zou ik zeggen. Alles heb ik hieronder gelinkt. Als jullie vragen hebben, let me know zoals ik zei. En ik zie jullie in de volgende video. Morgen!